Hoe bepaal je of een kunstwerk goed of slecht is? Dit is de Universiteit van Nederland. Wanneer het gaat over goed of slecht, dan hebben sommige van jullie, tenminste dat is mijn ervaring, het gevoel van het is allemaal in de oog van de beschouwer. Over smaken valt niet te twisten. Dat werk. En dat is waar, zolang je zegt, nou, ik vind Leonardo da Vinci eigenlijk een betere kunstenaar dan Turner of zo. Dat is namelijk twee dingen met elkaar vergelijken waar zo weinig aan te vergelijken is. En ze maakten alle twee schilderijen. En dan heb je, vind je de ene leuker dan de andere. Nou, dat is ongeveer waar we het dan over hebben. Dus dat is eigenlijk geen interessante opmerking, behalve dat ik jou een beetje beter leer kennen. Maar die kunst, daar zegt het eigenlijk helemaal niks over. En dat is ook niet het kwaliteitsoordeel waar je in mijn vak het meeste mee te maken hebt. In mijn vak heb je te maken met kwaliteitsoordelen die eigenlijk altijd vergelijkend zijn. Je vergelijkt in je bol altijd iets met andere dingen die in dat hoofd zitten. En het rare is dat je daarvoor iets moet hebben wat met een Duits woord Bildergehirn heet. Ik had dat vroeger. Ik kon dingen heel goed in mijn hoofd stampen of gewoon in mijn hoofd hebben. En een heleboel dingen niet, maar nou net visueel materiaal dus wel. En dat is handig. Want als je dan de mededeling krijgt, kijk, deze Madonna is van Duccio of Giotto. En deze lijkt er wel op, maar is toch meer van zijn leerling Bernardo Daddi. Dan moet je dus eigenlijk het oeuvre van Bernardo Daddi kennen en het oeuvre van Giotto kennen en ook nog weten hoe ze zich tot elkaar verhouden. Dus dat is de vooronderstelling van zoiets. Dus heel in een flits moet je dan een heel groot klavier bespelen, als het ware. En dat kun je alleen door hele intense oefening kun je dat trainen. En dan wou ik je een enkel voorbeeld geven uit mijn herinneringen aan de tijd dat ik in het Rijksmuseum werkte. Hoe dat belangrijk is, dat je kunt en vooral wilt vergelijken. En dat heeft te maken met een voorstelling van een schilder, César van Everdingen. En sommige van jullie zullen vast dit vrouwtje Winter wel eens hebben gezien op de muren van het Rijksmuseum. Het is door het Rijksmuseum aangeschaft in de tijd dat ik daar werkte. En ik wou verschrikkelijk graag zo'n soort schilderij van een Nederlandse klassicist. Nou, Nederlandse schilderkunst gaat niet over klassicisme. Het gaat over stillevens, landschappen, over dat, maar niet, juist niet over klassicisme. Daar gaat Franse kunst over, Italiaanse kunst. Maar wij hebben in Nederland alle kunst die niet ons nationale gevoel bevredigt, omdat die voor ons speciaal uniek was, hebben we buiten haakjes gezet. En het leek mij heel belangrijk om van die schilders nou iets te verwerven. En eigenlijk ongeveer het mooiste klassicistische schilderij. Ja, ik wou niet zo'n lullig mythologietje hebben of zo, weet je wel, waar niemand verder aan beleeft. Ik wou echt een image hebben waar je echt mee voor de dag kon komen. Waarvan het publiek zou zeggen, waarom wisten wij tot op de dag van vandaag niet wie César van Everdingen was? Kijk, dan ben je lekker bezig. En ik dacht, dat schilderij heeft die potentie. Vrouwtje Winter. Het op twee na meest verkochte ansichtkaart van het Rijksmuseum. En dat is een vrouw die haar handen warmt aan een test met kooltjes vuur. Zie je wel daar beneden? En die zo heel stil en aandachtig daar in dat beeld aanwezig is. In een hele mooie grote vorm. Klassicisme. En die hele mooie grote vorm die gaat met die schouderlijn en die grote welving daar in het midden met dat overkleed waar haar handen onder zitten.
die geeft aan dat schilderij een prachtige, rustige structuur. En die witte kap, die is ook heel mooi gedaan. Dat schilderij, dat deed zich voor op een veiling bij een klein veilinghuis in Nederland. En ik dacht, dat moeten we hebben. En in de catalogus, daar stond het van het veilinghuis. En het was maar een paar ton, wat niet veel is voor een goed 17e-eeuw schilderij toen. En ik dacht, nou, dat is ook wel mooi. En dat kwam omdat erbij stond dat dit schilderij de tweede versie was van een ander schilderij, wat zich bevond in de Art Gallery in Southampton, Engeland. En dat was gekocht daar op advies van Kenneth Clark. Nou, Kenneth Clark was een hero in de museale wereld van een nog eerdere generatie dan de mijne. En dat hoort tot mijn leermeestersgeneratie. En Kenneth Clark die adviseerde musea, wat ook in die tijd een lucratieve bezigheid was. En die had gezegd, dit is de eerste versie, koop die maar. En dat had iedereen zo herhaald. Dus toen een familie uit Rotterdam hun vrouwtje Winter naar de veiling bracht, toen dacht iedereen, ja, moi. Het zal wel die tweede versie zijn, maar het was veel te goed. En weet je waarom mensen dat niet wisten? Omdat niemand naar Southampton gaat om eens even naar het schilderij daar te kijken. Nou, dat moet je dus wel doen. Dus wij naar Southampton toe. En wij kwamen in Southampton in die Art Gallery. Het is geen groot museum. Dus je denkt, nou, dat schilderij dat moet wel hangen als dat de eerste versie van onze prachtige Van Everdingen is. Dat moet wel hangen. En dat hing niet. Dat was in het depot. Dus ik vroeg de curator, dat is die aardige mevrouw die je daar ziet. Ik vroeg de curator, maar hoe kun je nou toch zo maf zijn om jullie eerste versie van Vrouwtje Winter niet op te hangen? Ze zegt, eerste versie, hoe kom je daar nou bij? Ik zeg, nou, dat heeft Kenneth Clark jullie in de tijd geadviseerd. Ja, zegt ze in het Engels, Kenneth Clark kan leuk lullen, maar dat is gewoon helemaal niet waar. De eerste versie is bij die privéverzameling in Rotterdam. Kijk, zo kun je goedkoop aan kunst komen. Want het is een afspraak dat tweede versies goedkoper zijn dan eerste versies. Dat is een afspraak. En als je nou hiernaar kijkt, dan zie je al van een afstandje dat dit schilderij veel dunner geschilderd is. En dat die achtergrond ook veel slordiger is. Waardoor die wat vlekkig is en wat dun en wat doorgebleekt. Het is een veel bleker schilderij dan dat prachtige volle schilderij waar we net naar keken. Vol bedoel ik met rotonde, met mooie ronde vormen, met plas. Kijk eens even, dankjewel, ze hangen naast elkaar. En als je dat met een loop gaat bekijken, dan zie je bijvoorbeeld dat rechterschilderij, dat gezicht is heel mooi uitgemodelleerd, zodat er een plastische vorm ontstaat. Zie je dat? En die rechter, die man doet het veel eenvoudiger. Die zet een flinke haal zo langs die wang, zie je dat zo? En daarmee heb je dus een soort relief, maar je hebt absoluut niet deze plastische werking die je daar rechts hebt. Hetzelfde geldt voor de plooivallen. Kijk, dat linkerschilderij, daar zijn die plooivallen hele harde incisies, insnijdingen. Terwijl dat rechterschilderij, daar zie je dat elke plooi wordt als het ware ingeleid door een heel zorgvuldig uitgewerkte welving in dat kleed. Dat is daar allemaal veel schematischer en veel vlugger gedaan. Het is net een soort gerimpeld blik, zal ik maar zeggen, dat gewaad van die linkerfiguur. Dus nou, ik hoop dat we met elkaar al kunnen zien door te vergelijken, door nieuwsgierig te zijn, door naar Southampton te gaan, met elkaar kunnen ontdekken dat hier in Nederland de eerste versie van dit prachtige schilderij te koop was. Maar dat hebben wij natuurlijk niet aan de veilinghouder meegedeeld. Dus wij kochten dat schilderij voor een paar ton. En toen pas hebben we het opgehangen als echt de
de eerste versie van Vrouwtje Winter van Everdingen. Dus dat, ja, dat kwam toen opeens zo uit. En die veilinghouder die was een stier natuurlijk en ziedend. Die kwam met advocaten. Zeg maar, als je niet naar Zalzemte gaat, moet je nou niet met advocaten bij mij komen. Dus hoe dan ook, we waren ontzettend blij met die goedkope van Everdingen. En met alle subsidies die we hadden gekregen, konden we ook moeiteloos nog een paar andere schilderijen kopen. Dus het was een ontzettend mooi gebeuren. En je ziet ook die achtergrond van het schilderij in Zalzemte, daar links. Daar zie je ook precies dat wolkige en slordige en te dunne en verkeerd verfmengen. Zie je allemaal erachter gebeuren. Maar het is natuurlijk wel in het atelier van Van Everdingen geschilderd. Dus dit is typisch een versie. Nou, heb je nou wel eens zelf, vroeg toen een student, heb je nu wel eens zelf mazzel gehad, zoals je voor het museum mazzel had? En dat heb ik, volgende, met celadon. Ik weet niet of iemand van u weet wat celadon is. Celadon is heel hard gebakken porselein uit China. En dat gaat tot de 9e, 8e eeuw terug. En ik heb altijd dit voor mezelf hebben. Het is veel te duur. En ik kwam een keer in een kunstbeurs in Breda. En er was een handelaar in koekplanken. En midden in die koekplankenzaak, daar stond een vitrine met celadon. En ik was stom verbaasd. Ik vroeg aan die handelaar, hoe is het met je? En zo, hoe duur is dit? Nou, zegt hij, dit heb ik gewoon met een erfenis meegekocht van koekplanken. En 750 gulden, dan hebben we het wel gehad. En ik liep over die beurs. Ik dacht, oh, dit is een gouden kans. Maar ik wist, dit kan ik niet maken. Ik moet deze beurs openen als directeur van het Rijksmuseum. En dan ga ik een beetje frauderen. Dus ik wou u dit zeggen. Het enige moment dat ik werkelijk echt voor mezelf wat wou kopen, toen kon het niet omdat ik zo'n ethisch kereltje ben.